vroeg op de zaterdagochtend? Nou, dat is normaal, dat is normaal. Wij starten altijd vroeg wij. Ja, altijd. Dan zijn we vroeg terug, hè. Het de jong. Het buiten zijn, het contact met andere wandelaars en zo. Je komt iemand tegen, dan is dat... zeg, het is lang geleden dat ik u gezien heb. Je bent bezig, dus en, ja, je gedachten zijn helemaal anders. Het ontspant gewoon. We stappen graag, hè. Een goede ontspanning, een goede sport. En een gezonde sport. De pas zit er stevig in hier in Axel, want vandaag wordt de winterwandeltocht georganiseerd. En het wordt georganiseerd door de vereniging Zeldenrust. En deze meneer heeft ook Zeldenrust volgens mij, hè? Dat klopt inderdaad, dat hebt hij goed opgemerkt. En het is prachtig weer. Dus wat wil je nog meer op de zaterdagmorgen? Lekker fris, een beetje de koude lucht in de neus. Om te wandelen is heel gezond. Winterwandeltocht in Axel. 21 kilometer maximaal. Het zijn 3 lussen. Men kan 7, 14 of 21 lopen. Het is een tocht eigenlijk om weer fit te worden na de zware feestdagen. En toch weer langzaam in conditie te komen voor de zomer. U bent volgens mij een van de eerste die hier aankomt lopen. Nou, er zijn er al meer vertrokken. Er zijn altijd hele vroege vogels. En dat waren jullie ook volgens mij, vroege vogels? Ja, altijd vroeg. U heeft de passen wel heel stevig in zitten. Goedemorgen. Goedemorgen. Nou, wij kwamen altijd zo snel. Ja? Ja. Hoeveel kilometer per uur is dit? 7. Nou, dan loopt u flink door, want de gemiddelde loper loopt 5 kilometer volgens mij. Ja. Ja. U babbelt lekker veel onderweg. Bent u daarom zo buiten adem? Ja, zo'n net en al. Ja. En horen jullie ook bij elkaar? Of zijn jullie wandelvrienden? Nou, wij horen bij elkaar. Is dat dan ook een goede relatietherapie, zo met elkaar wandelen? Uiteraard, want al wandelen maak je je hoofd leeg. Je praat over andere dingen dan dat je normaal doet. Dus, ja. Oh, het is redelijk goed. Een paar slechte plaatsen ben, maar anders wel wat wel. U komt uit Vlaanderen, denk ik, hè? Waarom helemaal naar Axel? Omdat er voor het ogenblik niks te wandelen is in de omgeving. We moeten wel naar hier komen. We hebben geen keus. Als jullie thuis ruzie hebben, dan gaan jullie gewoon even een stukje wandelen. Nou, ruzie hebben we zo vaak niet. Wat gebeurt wel eens dat we zeggen van, nou moeten we er even uit. We hadden gisteren de bezoek, was een beetje zwaar gesprek allemaal. En dan zijn we s'avonds gewoon toch, ondanks een beetje regen, naar buiten gegaan. En dat is gewoon hartstikke lekker. Even het hoofd leegmaken. Even het hoofd leegmaken. En daar is de wandelsport voor. Ik kan weer verder, want ik wil op tijd binnen zijn. Zeg. Succes! Nou, u kunt niet zeggen dat dit niet genieten is. Ja, dat is echt genieten hier in Nederland, ja, dat is inderdaad. Het is een mooi stukje hier, Axel. Het is de eerste maal dat ik hier kom eigenlijk wel, maar het is wel prachtig. Ik verwacht eigenlijk dat eind van de dag een 600 deelnemers kunnen tellen. En hoeveel daarvan komen uit België? 90%. Dus ja, dat loopt erg hard op. Is daar de sport dan ook misschien iets populairder? In België is wandelsport eigenlijk best populair. Daar worden hele verenigingen, eigenlijk complete families ingeschreven. En het heeft een traditie in België. Komt het biertje al dichterbij? Bijna rond 11 uur is het aperitieftijd. Hè? Ja? Dus de volgende halte is de biertjestijd. Hè? Dus het maakt niet uit dat het dan nog ochtend is? Nee, dat maakt niet uit. 11 uur is een mooi uur om te aperitieven. Dus, heel goed, nou nog een paar kilometer. Dankjewel, precies.
Hoeveel kilometer moeten we nou eigenlijk nog? Hoeveel nog? We lopen er 14 vandaag. Oh jee.